Meneer Emro Liuani. Dat is ook in Suriname. Emro Hesdi Liuani. Hesdi Liuani. Geboren 13 januari 1945. Wauw, en dat is... In welk ziekenhuis? Slans Hospitaal. Oké. En onder alles was een hogere straat. Oké. En hoe heet uw moeder? Ella Ernestine Liuani. Oké. Dus u had een Chinese moeder? Ja. Oh. En een zwarte pa. En wat voor werk deed uw moeder? Moeder werkte niet. Oh, zo werkte niet, ze was huisvrouw. En uw vader heette? Brandveen. Brandveen. Nee. Een zwarte man heette Brandveen? Ja. Oké. En wat voor werk deed hij? Ik weet het niet hoor, want u heeft hem niet gekend? ik heb hem gekend, maar ik was niet in contact met mijn mama. Oh. Ik ben op mijn mama. Oké. En waarom? Die man heeft met mijn moeder gebeld en die man is weggegaan. Oh. Maar al die 9 kinderen zijn van meneer Brandveen? Nee. Oh. Ik. U alleen? Nee. Oh, oké. Ja, maar er niet jaren man toch. Mijn moeder. Ja, tuurlijk. Die vrouw. Ja. Die dus eigenlijk je woont in Emro Brandveen? Maar dat ben ik niet. Maar zo bokari Emro Brandveen? Brandy. Hij Brandy. No, maar aan de godoro. No, aan de Die godoro. yoga niet door. Maar vanaf de geboorte heet u Liuani? Jawel, Oh. vanaf ik in mijn moeders buik zat, dat ik ben in Liuani. No nyami. Ah, oké. Maar uw moeder was een volbloed Chinees? Nee, drie kwart. Ik had dat 3 kwart. Maar ze sprak ook Chinees. Ze sprak Chinees? Ja, mijn moeder. Oh. En mijn oma was Conrad. Oh, haar moeder? Ja. Uw moeders moeder Ja. was... Oh, Conrad. Want mijn opa, mijn moeders vader, was getrouwd met een Conrad. Ja. Die Conrad zijn van Nikeri. Nikeri, ja. Ja. Oh. Oké. Ik kom uit een grote familie, Ja, man. ik hoor het, ja. Kijk, Maar heeft u ooit opgetreden in Nikeri dan? Want eigenlijk... met de malen. Oh, oké. Want eigenlijk ja, niet keer, maar want 3 kwart niet die keer, broer maar... doet het, ja. Ja, maar ik heb met de malen. Oh, oké. En dan waar van Nikeri? Ja. Kan je er meer herinneren hoor, want ik heb veel muziek geleverd daar in Nikeri. Ja. Ja, man. Oké. Ik heb gespeeld in die, hoe heet dat ding? Zwembad van Nikeri. Ik heb ook in Saramaka gespeeld, zwembad Nikeri. Zwembad Saramaka. Nou, heer Saranang Akasiko Bekri. Ja, man. Oké. En destijds wat, Emro. Kopie? Van voor, van achteren, boven, beneden? Aan op Tjeesel, mevrouw. Echt wel. Maar Emro, meneer Emro, Arkino. Nou, meneer Rabijnaam. Oh. Dus mijn tak Emro. Je kan Emro zeggen, maar dat respect is er. Oh, dat is waar. Als hoe ik het voor je heb. Altijd. Ik snap je zo. Altijd al. En je gaat ondersteuning altijd vinden, zolang je met Kaseko bezig bent. Dank u Mag je wel. een beroep op me doen? Dank u wel. Gaan we doen. Hoe leren we die Kaseko aan die jonge mensen? Hoe kunnen we ervoor zorgen dat die jonge mensen Kaseko gaan zingen, spelen? Die echte Kaseko. Door sessies te houden met ze. Voorlichting geven over de muziek. Maar wanneer je voorlichting wil geven over de muziek, moet je zien dat ze muziek goed kennen. Ja. Want die willen hem chillen. Maar verkeerd zijn, ja. Ja toch. Oké. Moet ze de geschiedenis leren van wat de Kaseko betekent. Hoe de Kaseko is ontstaan. Door wie, Ja. weet je. En wie die uitblinkers waren destijds. Ja. Daarom kijk, zingen ook hè. Ik heb veel van die Frans geleerd hoor. Zingen is niet zomaar. Zingen. Je moet een goede dynamiek hebben in je stem. Ja toch? Je moet techniek hebben.
Je moet ademhaling techniek hebben. Ja, Kijk, dat soort dingen die komen bijkijken bij je. bekeken, ja. En als je die dingen niet bezit, als je ze niet onder controle hebt, kan je nooit een goede zanger worden. Nooit in het nooit een muziek, man. Je gaat altijd achterblijven. Achterblijven. Echt. Oké. Hoe ziet u de toekomst van, wat wilt u graag zien voor de Kaseko muziek? Want u bent sowieso een van de grootste namen Ja. in de Kaseko. Wanneer u er op een dag niet meer bent, wat wilt u zien dat er met de Kaseko gebeurt? Even correctie. Wanneer ik er niet meer ben, Mhm. dan ben ik niet meer om te zien, toch? Nee, maar daarom dat kunt u nu zeggen wat u wil dat er gebeurt toch, met die Kaseko. Dat er meer vooruitgang wordt geboekt. Maar, aan ons slijm meer, maar ik heb je al gezegd, je bent de eerste vrouw. En het gaat zo door. Daarom heb ik je zo net gezegd. Je hebt mijn ondersteuning. Zodra er iets is, mag je een beroep op me doen, hoor. Ja. Nee, maar baarnummer ga ik doen, ja. Echt. Ja, Zodra je iets wil weten van de Kaseko, mag je me contacten. ja. Dan ga je altijd de juiste informatie geven, de Dat juiste vooral. voorlichting geven. Wat meer, want de juiste informatie bij Jatiri. Ja. Oké, dus vooruitgang. Maar één ding, je had me een vraag gesteld, nu kom ik erop. Weet je waarom de Kaseko vroeger niet meer gewonnen werd? Waarom? Die mannen die vroeger Kaseko speelden, de man bij Morsu, zo waren slordig, Hoezo? met hun kleding. Oh. Die man schildert een huis en die man moet een kinderbal gaan spelen. Die man gaat niet naar huis, die man gaat van het werk direct. Pata boroja, crossie life vervi, weet je. Mm. En zo ging men muziek maken. Dus men keek niet om naar die muzikanten van vroeger. Maar naderhand is het gaan veranderen, dat muzikanten weer netjes geuniformeerd. Ja. Trouwens, ik maak geen opzet, een beetje voor mezelf, maar je weet wie ik ben. Ja? U kwam vanmiddag aanlopen om te Amandi Spanta, acte ja, netjes. Ik maak geen grappen. Nee, nooit niet gemaakt. Nou, Ja. Kijk, ik heb al gestreken hoor. Andere kleren. Ja, Maar voor vanavond. ja, Ja. tuurlijk. Ja. Want mijn moeder heeft me leren strijken, koken, kleren wassen. Alles kunt u doen wat een vrouw kan Ik doen. doe alles zelf daar, Ja. in die kamer. Mhm. Alles. Oké. Alles Nou. aan mijn vrouw doen, mee doen. Mijn moeder heeft me altijd geleerd. Tegen mijn vrouw, ik wil niet, ik moest maar doen alles aan die. Dat true. Moest maar body op Wat Chinjang. nou zo je opina? Moest maar body op Chinjang. Kloppen in de handjes, blijf. Ja, die cameraman en Imro zijn dit. Schudden handjes, ja. Ai, ja. Ai. Ja. Oké. Heerlijke Nou. tijd gehad hoor. Ja, hè. Ja. Nou, Imro. Ik heb het al een keertje gedaan, maar nogmaals Grantangi voor wat je hebt gedaan voor de Kaseko muziek. Met alle glorie, Ja. met alle Boris wilskracht, Stevie, ja. met alle kennis die ik in mijn bezit, Ja. zal ik het altijd doen. Mooi zo. Zolang God me het leven Ja. heeft geschonken om langer te leven. Ja. Hebben jullie mij steun. Thank you, Grantangi. En we hopen dat de jonge mensen, want daar doen we het ook voor, Ja. luisteren. Dit ik leer voor een gesprek. En voor dat muziek, Ja, Kaseko. over Apokon. Ja. Kaseko. Ja, over de Kaseko muziek. Dus, En ik hoop dat God je ook lang zal blijven behouden amen. voor de Kaseko artiesten. Ja. Nou. Dankjewel. Het was Graag een gedaan, leuk gesprek. met Ja. alle glorie, met alle openheid. U heeft het gehoord van Imro Hesdi Lioani. Jawel. Hij is trots op zijn naam, u hoort het. Toen we nog daarna Dat true helemaal. We zijn in gesprek gegaan met Imro Lioani over Kaseko. Als je praat over Kaseko is dit een naam die je niet weg kan laten. Net als alle andere bijzondere namen die de Kaseko muziek hebben gemaakt. Dus vanuit het terrein van Huizen Asiana, waar hij al 6 jaar Ja, woont, groeten wij u voor deze keer en tot de volgende aflevering.
met een volgende gast wanneer we praten over onze Kasiko muziek. Graag gedaan.